De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u Christus. In die tijd haasten de herders zich naar Bethlehem en vonden Maria en Jozef en het pasgeboren kind dat in een kribbe lag. En toen ze dit gezien hadden, maakten ze bekend wat hun over dit kind gezegd was. Alle die het hoorden stonden verwonderd over hetgeen de herders hun verhaalden. Maria bewaarde al deze woorden in haar hart en overwoog ze bij zichzelf. De herders keerden terug, terwijl ze God verheerlijkten en loofden, om alles wat ze gehoord en gezien hadden. Het was juist zoals hun gezegd was. Toen de 8 dagen voorbij waren en men het kind moest besnijden, ontving het de naam Jezus, zoals het door de engel was genoemd, voordat het in de moederschoot werd ontvangen. Woord van de Heer. Wij danken God. Beste mensen, welkom vanuit de Sint-Jozefkerk hier in Deurne. Welkom ook op de eerste dag van het nieuwe jaar. Een dag om elkaar een zalig nieuwjaar te wensen. Het woord zalig wordt eigenlijk nog maar door weinig mensen gebruikt. Gelukkig nieuwjaar wordt er dan gezegd, of de beste wensen. En ook in Bijbelvertalingen wordt zalig soms vervangen door gelukkig. En in de bergreden van Jezus horen we dan: gelukkig wie nederig van hart zijn, want voor hen is het koninkrijk van de hemel. En in dat opzicht klopt het ook. Zalig betekent het eeuwige heil deelachtig. Iemand een zalig nieuwjaar wensen betekent dus gelukkig of het beste met een plus. Het is niet meer of minder dan een geloofsbelijdenis. In die zin is het goed te begrijpen dat mensen zalig nieuwjaar minder zijn gaan gebruiken. Je wenst immers de anders, maar ook jezelf vanuit jouw geloof nogal wat toe. En toch moedig ik iedereen graag aan om elkaar een zalig nieuwjaar te blijven toewensen. Vandaag vieren we op deze octaafdag, dat is een week na kerst, het hoogfeest van Maria, moeder van God. In het evangelie van Lucas horen we een korte passage over hoe de herders naar Bethlehem komen om Jezus te zien. Niet in een comfortabel huis en met alle zorg omringd. Nee, Jezus ligt in een kribbe, de voederbak van een stal. Er is nergens plaats voor hen om te slapen. En het bijzondere is dat de herders niet zomaar komen kijken om geluk te wensen. Ze zijn op pad gestuurd met een boodschap. De engel heeft ze verteld over dit kind. En eerst waren ze bang. Midden in de nacht werd het zomaar licht om hen heen. En het was God zelf die de herders hun schapen omstraalde. De engel die stelde hun gerust en vertelde over die blijde boodschap. Heden is jullie een redder geboren, Christus de Heer. Ze komen dus met een boodschap voor dit kind in een kribbe. En het zijn juist de herders die dit aan Jozef en Maria en hun omstanders bekendmaken. Iedereen is verbaasd. Hoe kunnen die herders dat nou weten? Het is een uiterst menselijke reactie. Stel je voor, je wandelt hier in de buurt rond met je hond, 's nachts door de straten, en plotseling staat er een engel voor je neus die je vertelt dat er iets staat te gebeuren. En bovendien is het licht alsof het overdag is. Dan vraag je jezelf toch af: hoe vertel ik thuis wat ik heb meegemaakt? Zouden ze me wel geloven? De herders in die tijd waren namelijk niet de meest geloofwaardige mensen. Ze stonden bekend om hun roverij en bedrog. Wanneer je iets van hen kocht, kon het zomaar gestolen zijn. Ze hadden geen rechten en stonden onderaan de maatschappelijke ladder. En juist deze mensen worden geroepen als getuigen bij de geboorte van Christus de Messias. Niet de koning, niet de hoge priesters worden als eerste gewaarschuwd. Het zijn de geringste van de geringen, de armste van de armen die Jezus mogen ontvangen. De herders zijn duidelijk blij met wat hun ten deel is gevallen. Ze verheerlijken God. Het is misschien wel voor de eerste keer dat een belofte waarheid is geworden in hun harde leven.
Het was juist zoals hun gezegd was door de engel. Een nieuw vertrouwen en geloof in God. Maria op haar beurt wist diep van binnen al wat haar te wachten stond. Ze bewaarde al die woorden in haar hart en overwoog ze bij zichzelf. Maria wist dat ze een bijzonder kind ter wereld zou brengen. Jezus Christus, de gezalfde, Zoon van God, juist zoals haar ook door een engel gezegd was. Ze kende zelfs zijn naam al. Dit kind, voorbestemd om verlosser en koning te worden. Niet van deze wereld, maar van een koninkrijk van eeuwig leven. Ver voorbij ons eigen voorstellingsvermogen. Dat innerlijke proces van geloven en weten van Maria wordt ons nu in ons dagelijks leven voorgehouden. Jezus, die mens werd om Gods belofte van vrede te brengen en hier op aarde gestand te doen. Amen.